Ja. Maar ik doe het zelf. Tuurlijk is het het zelf. Hoe bent je heel grote meid? Je kunt haast alles al zelf. Nou, laat me eens zien. Ja? Wauw. Heel veel succes. Je wacht ik op. Er is even een liete technisch probleem. Goeiemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben maar eerder met poppenhoes dwaande, hè? Ja, we gingen alles mooi maken. Wij sliepen heid en mem en paken beppen. Wij sliepen, ja. En waar is de baby, had Jemmeke? Ja. En waar is de badkamer? Ja. En waar is de bank en de televisie? Waar kunnen we televisie zien? Onderste toch? Kacheltje, jongen. Oh, er is nog een televisie. Kijk, boven het televisie. En waar is de keuken? Ik ben het al 12. Ja, 12 televisies. Jongen, jongen. En waar is de keuken? Ja. Ja, klopt. Nou, zaken krijgt naar squallen. Wij zullen zo even de beestjes doen. Een stukje kuieren. Ik ging naar tante Vita. Jong en naar tante Vifta. Ja, je zullen jong sliepen bij jaren, hè? En Lois. Zaken bij Loista. Ja, wij gaan jong naar Le Miserable, naar een musical. En dan gaan zaken en Ildo gaan uit van Hoes bij tante Fina en oom Jelmer. Zin in? Ja. Maar vanmiddag heb ik nog heel wat leuks. Ja. Want ik kreeg een... Jiske is een knuffel van Jiske. Dat is Jiska knuffel, ja. Ik kreeg de vraag van een collegaatje van Chill, van Gijske, van hey, wij zijn dwaande mij en... ja, dat is Jiske zijn knuffel, hè. Wij zijn dwaande mij een onderzoek. En dat onderzoek is, hoe is het om heid of mem te wezen? Nou, ik zei, wat leuk. En ze zei, zou ik die taak eens even een paar uurtjes oefenen met mij? Nou, dat jet net gek of wel. Ik zei, nou, wat houdt dat in? Nou, dan komt ze hier even, 2-3 uurtjes en dan zien hoe gaat dat? Dus dan, ze zei dan, dan meest erbij blijven, maar dan meest ik even een blokje om of zo. Nou, ik denk, dan ga ik mooi een blokje te kuieren met Jiske. Dan ben ik toch in de buurt, dus dat er wat is, dan ben ik die samen. Maar Jiske kan je? Ja, doe maar eens ik met Jiske kuieren. Ja, ik heb haar zo in dan. Maar ik die gaat? Nou, doe ik eens net vast, want Jiske is heel sterk, toch? Oh ja. Ik wil gaan. Ja, dat snap ik. Maar ik kies ook een keer met dieselkeurie van Beppe. Die is lekker loom, lekker langzaam. Maar Gijske komt je dus vanmiddag. Nou ja, dan kun je eerst mooi met Ildo een piel en daarna komt de zaak uit squallen. En ik ben heel benieuwd. Ik denk dat dat heel goed komt en dat ze dat heel goed kent. Maar nou, ze zei maar in een listje meidje wat een beetje de planning is. Nou ja, je weet mijn planning rent altijd oors. Maar ik zet even wat dingetjes op papier aan ze voor haar. En dan zullen we wel zien hoe dat gaat. En ik ben heel benieuwd wat ze er dan daadwerkelijk voor vindt om een soort van mem te wezen. Mama, dezelfde kleur. Dezelfde kleur? Ja, klopt. Ja, blauw. Nou, ik zou zeggen via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bij mij. Bij mij. Huppa de kat en de weppeta. Doe je los? Ja. Zigzaggend. Ik ga nog een toast met God. Ga ik weer een tour krijgen van Laurens. Ik ga weer oproemen. Kom, even wachten. Auto. Vrachtwagen. Die had een rotzooi op helft pakken. Maar met dit nog één op zolder brengen. Dan gaan we dan naar de beestjes toe, oké? Nee, Poppy lijkt op een groen. Oh, net vallen. Zo. Dat is vies. Nee, Jan. Schiet wel weer in de wasmachine. Zo, ging gebeuren. Oh, shit, Paak had mij zo'n. Hier, zonnebak. Naaien. Yes. Zei me al, hè? Kom we weer naar zo'n. Ildo die zei laatst dat hij in het zonnetje wij hellen. Dat zin er aan net. Ik zei, Paak, ik krijg wel weer naar zo'n. Zo'n de beestjes, ik zin in wat harde knietjes en geitjes. Denk ik wel. Zeker. Piekelhok. Ja, de knietjes zitten al in het piekenhok, hè? Ja. Nog even en dan maaien ze wel lekker los, joh. Dat is wel mooi, toch? Kunnen ze wel lekker boeten omdraven, dus dat is wel leuk. Die jou nou even een paar keer in het binnenhok wat eten. Dan weet ze dat ze daar niet krijgen. En dan moest bij de hekken nog even een paar dingetjes wat... Wat zei ze? Knietjes? Ja, ja. En we moeten het gaas nog correct even bij deel, want nou ja, als dan naaien ze weer uit, of dan gaan ze er weer terug in. Dus we zullen alles nog even checken.
En dan kun ze met kwarten lekker weer vrije roer rennen. En dan winters hebben we zien hun winterhokken. En ook is weer mooi vrij. Wat zei je, lieve? Was Jillo heen? Ja, mij wel. We gaan door de trap ook, Joert. Kan ik zelf? Ja, Maar kan ik zelf? tuurlijk is het zelf. Je bent zo'n heel grote meid. Je kunt haast alles al zelf. Mem hoeft haast niks meer te doen. Net vallen. Ja, toppie. Je bent naar beneden, hè? Oeh, je komt een hele hege. Kist u dat? Niet waar? Spring. Oeh. Ja, nog hier. Oh. De hoedpaardje, het jas is een beetje wit. Ja? Ja. Ja? Ja, het jas is een beetje wit, toch? Ja, dat is niet zo lekker. Nee, hij waren weer te sokken. Waar je daar, Pieps? Ja. Zeg hoi, Pieps. Hij vindt... Hoi. Hij zegt... Ben de beestjes al klaar? Oh, Siep had de beestjes al die in hij. Dat is toch lief? Dankjewel, Siep. Zeg je dan? Dankjewel. Dan geven we naar Beppe. Ja, ze hebben een bakje koffie is. Lekker, lekker. Nou, we gaan een bakje koffie aan. Siep hier de beestjes al dingen voor u, hè? Ja. Dat weer wel vet lief. Ik ben naar Loista. Ja, we zullen nou naar Hoester. Ze hebben de tasklassiekje. Loista. Nee, vanmiddag gaan we naar Lauwester. Tante Viv is nou naar het thuis. En maar we even wat waters goed het ziekje. Was toen mij was naar Lauwers. Hey. Kist u dat aan ze van hem daar? Huh? Kist u aan ze wat waters goed op ziekje? Was mij was naar Lauwers? Ja. Nou, super. Dan zie ik het met de pyjamas bij elkaar. Dan ken dat jong mij. Nou, en we gaan dus naar de musical Les Miserables. Ik ben er al, dus met de derde keer. En ik ken de muziek al vanaf dat ik, nou, echt heel lied zie. Want Usheid is daar vroeger al een keer heen geweest. Toen hier Paul de Leeuw nog een rol. En ja, die muziek ken ik wel dremen en de teksten. Want dat stier je elke dag bij ons in de hoes aan. En daar hebben we echt een soort van voorleven ervan gekregen. Echt alle vrouwen van ons gezien ik. Dus ik had er super veel zin in. Vet mooie musical. En nu dus weer mijn nieuwe cast. Dus ik ben heel benieuwd. We zullen eerst even te wakken. En daarna dus, nee, Les Miserables. Super volle zin in. En dus hij de mem gaat mij, Ilse gaat mij, mijn oom en tante gaat mij, nog een paar vrienden gaan mij. Dus dat wordt wel leuk. Nou, en de band heeft super volle zin om naar tante Vief te koersen, hè? Gaan ze wel zin in. Zaak direct vet volle zin in. Dus dat is wel leuk. En vanmiddag... Ik ga niet net tellen, ik ga zelf toch voortjes. Hey, en vanmiddag komt Gijske. Ja, Gijske komt tegen mij die boertje. Hoe is dat? Dat is leuk. Gezellig, hè? Ja. Ja. Dus ik ben benieuwd hoe dat gaat en hoe ze dat vindt. Leuk onderzoekje. Zo. Maak mij. Jazeker. Nou, wij gaan op naar Hoes. Nog even wat dingetjes in Hoes doen. En dan van de middag komt Gijske. Hier wat watergoed in zag, maar nu hier ze wel zin om even te verven, hè? Ja. Wat is het verven? En die blauwe. Ja, dit is een roze. Als ik een bakje aan mijn wetter, moest het kwastjes een meidje kist. Nou, dan doe maar eens even wat mooi, meidje, meid. Een beetje ziekje werd er al steert. Nu dan even kastjes. Oh, mooi blauw. Zie ik met de rest even kunnen. Lukt het, meid? Regenboogsneeuw. Oh, maar is het een regenboog? Dat is wel heel cool. Nou, de kast van heel raar. Die. En dit is volgens mij? Ja. Nou, best. Iedere spul, nog maar. Mooi, vriend. Ga je verven? Nee, maar moet niet verder. Mem zal even een briefje meidje van Gijske. Wat hier al je dwam had. Gijske komt vanmiddag even oppassen, hè? Op Ildo en op zaken. Dat is grappig. En wat was toen graag met Gijske dan? Knutselen of wat vind je leuk? Knutselen, ja. Knutselen, dacht ik wel. Lekker Dat fruit. heb je. Fruit eten, denk ik. Ja, koekje. Zullen we dat al hier opschrijven? Met mijn briefje maatje van Gijske. Nee. Maar hoe maak je nog verven? Nou, zo vind ik hem ook nog verf. Er was nog een nee papier haar. Ja. Zullen we dat doen? Dat kan wel. Maar we doen net meer verf. Er was nog genaging in de bakjes. Zus, zit nog genaging. Helemaal in een verf.
Moest je net hebben? Nee. Skin hem, denk. Ja. Tuurlijk, snap ik. Zoek mij maar gewoon. Moest dus even, alsjeblieft. Mandje. Even zien. Eerst even fruit eten met Ila. Druifjes lezen in de koelkast. Als je dan woest even een boatje of knutselje. Dan komt om kwartier toe aan zaken dus. Even wat drinken. Plus koekje. En dan nog even iets met suiker, dat denk ik. Nou ja, er staat nog een mand met was. Eigenlijk had dat ik wel bij mij wezen, hè? Ja, dan moet ik misschien even het wasje opvouwen. Even een kleren. Mooi. Mag ik nog naar je gaan? Ja hoor. Een mijn papiertje. Een beetje naar je verf. Zo, alsjeblieft. Mandje. Nou, zo. Tada. Nou, ik ga opschreeuwen. Hey geisker. Fruit eten met Ildau. Druifjes les in de koelkast. Vaadwan. Even watje als knutselje. Waskopteren. Om kwartier te waren zaken komt thuis. Vrije hoed op squallen weer. Even wat drinken op een skoekje met de bam. Speeltje door mijn zaken. Even op de trampoline als voetballen. Nou, dan is het hier weer om. Nou ja, en het is maar een leitriet. Ze kunnen gewoon leuk doen wat ze zelf ik wil. Komt net zo correct. Nou, het staat erop. Wauw, Ilda, du kist wel kunstenares worden, hé. Echt super mooi. Vind je het leuk, hè, verfje? Doe hem op squal, ik was verfje, maar juf? Ja. Ja? Goed zo, meid. Ja, ik zal even wat waskopteren. Zo, het spul weer even oprijden. Oh, ben je toch aan het acrobaten? Hoppa, was het zelf bedacht van een krukje? Ja. Jongen, jongen, jongen. Had even wat uitvoeren. 12 tel onder shirt, ik even een... Pakje. Ja, joh. Net op het bed. Laat me nog eens zien, hoe is dat? Laat me nog eens zien, hoe maakt dat? Ja, dat is toch mooi bedacht. Ja, dan had je natuurlijk ook circusles gewoon, hè? Ik denk aan mijn hollen, dat er net in de hollen om te slaan. Ja, zo. En dan? Zo, zet mijn fiets. Ja, die hing het, hè? Ja. In het hak, ja. Nou, laat me eens zien. Ja? Wauw. Heeft zaken dat bedacht? Ja. Ah. Heel cool. 1, 2. Oei, wat is zo sterk. Ja. Machtig, hè? Had het zelf even bedacht. Nou. Mem nou? Oh, nou. Nog een beetje leeg van mij, maar... Nou, dat is een goede dag te halen. Mem is te groot. Maak er hoe heen heen, je zak. Oei. Ja, wachten. Oh, zo gaat het. Ja. Dit mooi. Ja. Nou, maar is het ook echt. Maar de krukjes er even maar. Of is er samen bij? Nou, mooi man. Is het bij? Ja. 1, 2, go. Oh, applaus. Nog maar mama. Zo. 1, 2, go. Zeg, kom hier. Kom je dat toch? Maar zeg, kom hier, kom hier. Kom maar weer. Nou, go. 1, 2, go. Zeg maar het. Oh, maar doe kist het volle beter als mem. En dan daar, excellent. Zo, kom maar hier. 1, 2, go. Dat maakt het. Oh, natuurlijk. Nou, Wij zullen even een stukje bal eten. En dan Aasje komt Geiske. Dus dan mijn Geiske bordje. Oh, leuk. Ho, kruk. Zal ik die pakken? Zo. 1, 2. Oh, klasse. Ja, wij gaan eten en dan Aasje zullen we weer waarom? Mijn Geiske. Wij er rond snowboarden, wij dat. Geiske. Geiske?
Ik dacht, ik kan mooi wat filmpjes van Gijske zien. Dan weet zij waar die ze komt. Maar ze koe al. Ze, oh, die, zei ze. Dit is Gijske, hè? Kun je een Gijske zien? Roem hem de vaart even op. Oh nee, ik zoek je vaart op, roem je. Dat mij Gijske aan, want die is aan de mem. Dus ik ben eerlijk vrij. Yes. Let het je mooi vaststaan. Haha. Nou, en daar is ze. Gijske. Hoi. Hoi. Dus doe 6 mijn taak in doornemen. Ik ben bang van me. Ik vind het wel lekker, hè? Oké, sta lekker even vrij. Waar is je, hè? Waar is je? Ja. Gijske. Ja, dat is gezellig. Ja, super. Ja, nou alles wordt even geïnstalleerd en dan beginnen we beleven. Hartstikke leuk. Yes. Heel veel succes. Hier wacht ik op. Nou, Kroep. Oké, mij met je zak weg. Mij met even aan het werk. A few moments later. Hoeveel kost het? Die? Nou, dat weet al clear. Het is altijd even spannend. Ik had het zelfs ook gaan naar huis brengen. Dat is altijd eerst even, nou, een beetje jammer, ja. Maar ja, het is echt wel lekker. Ik in een blok om, maar Jiske. Nou jongen, extra blokje. Bof komt. Heerlijk, want het is ook nog vet lekker waar. Wel lekker warm in een blok om. Krijg wat. Lekker man. Nou, ik kan nog niks yet, dus het gaat blijkbaar heel goed. Ja, zaken is weer thuis. Hoe gaat het? Ja, het ging wel goed. Maar we moesten wel vol bij blijven. Ja. Maar het is slagen om de waskop te tin en de vaat in de vaatwas te doen. En heeft ik hulp of werken ze wat zien? Want vaak Nou. is het dan 100 keer vrees je van dit of dat. Nou, de wie hulp, maar dat werken een beetje chin. Want Oké. er is even een liete technisch probleem met de vaatwas. Er is een liete chiltje. Is eruit. Wat Ik verdikke. ben net op Dus een- wat jij ook maar even onder de klus. Ja, dan had ja. je ook een klusje. Nee. Ja. Maar dat is een heitentaak, Ja, vind ik. Dat ja. maar heit wel. Ja. Maar verder ging het goed. Ze hebben hier lekker dwalen maar de driefjes vooral. Oh, wat super. We hebben wat tekend. Ja. We hebben wat boekjes lezen. We zijn op het trapeze geweest. Ah, En we hebben sprongen. nou, Ik denk wat- dat dat een bier... Oh ja, we hebben heel snel even nog in de keuken... in het keukentje. En zo had hij alles wel even zien letten dus. Ja, alleen we konden de glitterliem net vinden. Nee, die had me hem heel goed opbargen, want dat vind ik nooit zo fijn, die Nee, dat glitterling. vond ik niet zo'n fijn idee. Dus ik dacht dat... Dus doen we maar niet. hopelijk vindt ze het net. Nee, dat daarom Ja, dat ga goed. ik goed opbargen. Ja. Ja. Ja, nou, hartstikke leuk. En ze werkt net meer onwennig toen de keefjes voor het weer? Nee. Is vaak maar eventjes, hè? Ja. Ja, nou, mooi. Superleuk. Ja, die is superleuk. Nou, dankjewel voor de oppas. Nou, mag ik nog even mooi... Ja, zaken die... drinken? Zaken maar een koekje, wat drinken hij, hè? Ja, uit school hebben we altijd een koekje, wat drinken. Nou, en helemaal kletsen, eens. hoe het op school weer. Ja. Nou, dan kom ik even bij naar binnen. Nou, als ze meidjes nog even een laatste shot boeten. En dan komen ze ook je binnen aan nog in een afsluiting dan of zo. En dan is het klaar. Is het zo? Zie maar eens even. Mama, kom maar. Mami, kom maar. Oh, ze wil even springen. Nou, dat snap ik wel. Nou, wel geinig zo. Zal maar even 2 uurtjes lekker kuieren. Even geen ben om je heen. Ik heb wel eens vaker. Dat was even lekker. Maar dat is ook wel weer heel leuk om ze dan weer te zien, jongens. Ja. Nou, bij mij gaan ze nog een laatste shot. En dan gaan wij op naar Tante Afina. Daar sliepen de benjoen. Zou er beide heel veel zin. Hebben we zin om naar Tante Vief? Ja! Hanky Danky, schooltijd. Oh. Neem je hem zo de skontjes maar erbij, jongens? Mooi. Jas, ik ga hem van de morgen wat de hitte aankleed. Hier een shirt aan, een dikke trui en een jas. Nou, hij zei het weer zo heet, maar hij zit nooit in het shirtje. Ik had een dikke trui ook alweer om, maar die hiek ik al uit. Het is goed warm, joh. Goed warm. Maar we mijnen het kleien. Ik vind het heerlijk, dat mooie bakje. Daar ben we lekker boet. Ik zet het even op redden. Yep. Kleien. Wow, dikke jump. 1, 2, go!
1, 2, go! Ik kan hem maar net in de holskoppen zak. Ik ga testen hoe hij wil. Ja, wat zie ik hem heeft, speel ik zeg heren, hè? Ja, ik ga hem. Pak hem. Kietje. Wil er bovenop. Ja. Oh no. Ah, hier op Ildo. Pak hem. Peppers. Maar is er maar even een knuffeltje op ziekje. Die is mij was met tante Fien. Eetjes? Ja. Eetjes? Wat zei ze? Eetjes? Eetjes? Eetjes. Nu kies die grote poes wat aan, het kersentje. Zullen we die pakken? Ja. Kom. Haal je die op, dan nemen we die dan maar. Zaken zie ik het ook nog een knuffeltje op van mij en tante Fine. Die grote roze? Laatste, ja. Deze? Ja, deze. Nou, lees me op het oorlog, nemen we die aan zijn mij. Nou jongens, het stiert erop. Het ziet er Je helemaal... hebt alles om mijn haar, Maarten. Ja, ik denk het wel. Ik ga helemaal te rust gaan, joh. Dat is wel fijn. Als het nog eens een keer oppassen was, Gijske, dan is het Nou, welkom. dat is wel, ja. Je wil leuk toch zaken? Mooi sprongen, Gijske. Nou, En de volgende keer doen we even stappen. ja, zaken worden even stappen, maar dat doen we nog een keer, hè? Ja, dat is een goed idee. Wie had je verstapplaatjes hier? Nee, nou, dankjewel en om te nog een keer. Ja, doei. Hey, doei. Ze ben weer een hoes. Ik zal de jeugd naar tante Afina brengen, maar eerst nog even fotjes wasje, hè, zo man. Ze had midden in de drekste, ja jongen. Ja, er moest een kwarte broek aan haar, hè? Die lijkt er op de tafel met die kleren. En met een kwart shirt veel, want het is lekker heet. Heet. Die persen. Ik wil die hek op. Beetje shirt erop? Ja. Doen we. Wij gaan de voeten wassen. Het is een wattenlange broek. Dat is een joggingbroek. Wattenlange broek. Ja. Hey, wij zullen sissen. Vond dit een leuke vlog? Abonneer je, zet hem. Blauw tegen. Blauw toen kom heeg. En via het net de chill op te downloaden voor je tablet als telefoon. En night vlog. Dit vlog. Hey hoi. Potjes was je.